Hartstikke leuk als Jos naar een nieuwe video van de Friese Vlogger. Als je nog net abonneert, abonneer dan, want dan ben je een van het 10.000 die hem ook geabonneerd had. Meer in Fransje, want ja, joh, het is natuurlijk de PC, die van de grootste keertsevenementen in de wereld. Dus ja, even zien wat de meesten hier wat te melden had. Ja. Oké. Die is goed. Ik had het idee dat mijn auto een beetje kwarter weer, hè? Beetje kwarter, een beetje korter. Ik dacht hij is wat korter, want ik stond nog vrij ver op de weg, dacht ik. Nou, het valt mee. Nou ja, eigenlijk moeten ze allemaal nog wat meer naar het midden toe. Maar ik denk, er zijn zulke grote auto's, die staan dan aan de andere kant weer erbuiten. Dus ik denk, nou ja, ja, iedereen heeft zo'n grote auto. Ik heb ook al zo'n grote auto. Ik heb ook een klein bakje, dus ik heb er niet zoveel last van. Is het een beetje leuk om te doen? Ik vind het wel leuk. Ja? Ja. Doe je dit vaker dan, de verkeersregelen? Ja, op zich wel. Ik doe normaal de calamiteiten of evenementen. Ja. En ik ben meestal gewoon op kantoor werkzaam. Ah, oké. Maar is het moeilijk of? Nee hoor. Het is heel leuk. Het is afwisselend. En met mooi weer sta je lekker buiten. Collega's zijn leuk. En luisteren de mensen ook goed naar je? Want, ja, je moet... Over het algemeen wel. Ja, als we echt een calamiteit hebben waar we de weg moeten afzetten, dan vind ik het wat minder lief. Ja. Maar ja, goed. Het is gewoon zo. Want ik zou ook inderdaad, ik kwam weer aanrijden, toen zag ik wel van ja, maximaal 30 of zo. Maar ik dacht, die mensen achter me zaten al wat te druk. Nee, ik denk van ze rijden hier wel gemiddeld nou ja, bijna 100 zou ik bijna zeggen. Hè, ja, maar dat is toch ook een beetje het is heel gevaarlijk. respectloos vind ik ja. dan een beetje. Nou ja, soms wel. Ja, ik zei ook een beetje zo. Maar ja, je staat hier gewoon natuurlijk te werken en dat is wel gevaarlijk natuurlijk. Ja, het kan gevaarlijk zijn. Maar goed, je leert wel anticiperen met je verkeer mee. En uiteindelijk gaat je eigen... moment hoor. Je eigen veiligheid gaat altijd voor, hè? Ja, nee, zeker, tuurlijk. Wil je het markeren? Ze hadden ik samen weer een soort van opstapping natuurlijk. Iedereen begrijpt natuurlijk precies hoe het is. Zo, die beginnen met de racen, hè? Die man die riep gauw voor. Leuk. Ja, ja. Goeie. Ja. Ja, maar zo zien. Even zien? Ja. Is dit goed, hè? Is dit goed, hè? Ja, kun je het maar terug? Ik weet het net, maar ja, ik ben net een verkeersregelaar, hè? Ja, dus nee, ik weet het net. Dit is wel verkeerd, toch? Misschien een beetje meer naar voren dan? Ja, nog niet stikken? Ja, een stukje naar voren dan, hè? Ja. Nog niet stukje maken. Als nou dat zou, Dat zei ik mee, dus ik wil... bliksem. als nou dat zou, dan doen we dat. Kom zeker Stukje naar voren dan, toch? Ik wel, ja. Ja, sure. Ja. Oh, bliksem, maar dan mag ik in het paard staan, hè? Dan zeg ik altijd met die kant erin, want anders dan rent je naar in de soep omdat ik hier wat... Oh. Net kijk. Oh, ze is naar de andere kant van het ding. Ja, die heeft al een tiert. Nu zeg ik even naar het keertje daar. Ja, het wordt een tiert. Ja? We hem, gewoon hem spannend en leuk. Met een kaart, nog net. Ja, je hem hek of... Nee, ik niet. Dan komt gewoon hem zonder hem binnen. Ik kom gewoon, weet ik niet, nee, dat denk ik niet. Ik ging gewoon in de binnen daar. Nee, doe eens een beetje omheen naar binnen. Ik denk het, ja. Bij de biertafel. Hè? Bij de biertafel. Ja, dat ging wel eens. Ja. Dat Doe is je wel leuke beelden te helpen, denk ik. Oh, dat weet ik wel zeker. Maar kom je nog specifiek voor een parcours? Nee, dat eigenlijk net. Nee? Nee, helaas net. Kom je ook voor de biertafel? Nou, wel een stiekem beetje. Ja. Jij merkt eigenlijk. Oh nee, wij zijn bij de auto. Nee, we komen net van het bier. Dus is de nice, hè? Ja, oh ja, dat kind nog weg. Maar wat hoofd jij, hoor? Nou ja, een bottenboppenslag natuurlijk. Ja, denk je het om? Ja, dat gaat het uiteindelijk om. We gaan turven. En, Ik kom er wel aan, dus ik snap het net al. Ja, bobbenslag snap ik nog wel trouwens. Ja? Die snap ik wel, ja. ja, wat hoort een beetje... En wat doet dan een bobbenslag, hè? Maar dan juichen? Ja, maar gewoon een beetje juichen. Altijd juichen. Altijd. Ja, altijd juichen. Dat is het belangrijkste. Ja. Ja. En wat hoogst nog meer? Bobbenslag dus, en wat nog meer? Ja, vierde weet ik nou niet zo goed. Ik hoop gewoon dat het gezellig is. Dat is eigenlijk het belangrijkste. Ja. Maar dat is een groot evenement een keertje in. En wat maakt het dan met gezellig iets? Nou ja, gewoon bij elkaar. Toch een beetje zo'n Fries ploegje bij elkaar, waar je een biertje zit. En nou ja, het gauwhoer. Ja, beschuit nog. Ik kreeg op de vorige video ook nog een reactie. Van die zei van, wij zijn de geweldigsbleun. Geweldig. Ja, inderdaad. Ja, die broek op het stuit even net. Ik weet eigenlijk net waarom. Geweldig. Want met er nijen in komen, want die oude, die broek eigenlijk wel 4-4. En ja, zo zoek ik al net iets meer uit, hè. Dus er moet eigenlijk een nijen komen. Maar dat is misschien iets van na de vakantie. Toen dan even een nijen geweldig komt. Dat is wel leuk om die af en toe weer even te broeken, denk ik. Bedankt voor het meetinken. Geweldig. De vraag is nog al even, waar maak je nou eigenlijk deel hier? Maar dat weet die meneer misschien wel. Meneer, waar maak ik deel? Waar maak ik deel? Waar maak ik deel?
Die kant uit. Die gaan dus? Ja, dan komt bij feest. Oké, ja, dan zit ik uit het feest daar. Ja. En nog bedankt voor de complimenten op een vlog. Vind ik altijd leuk van zelfs. En natuurlijk bedankt voor de felicitaties voor het 10.000 abonnees. Ja, nog maar op naar de 100.000 denk ik. Hè? Dan liep het dat natuurlijk heel vier. Maar goed, dat liep bij die 10.000 eerst extra. Hè? Dus, oh. Goeie. Nu ga ik even naar het feest daar. Je kijkt naar het feest daar? Ik weet niet. Het is... Nee. Nee? Nee. Wat dan? Ja, ik ga een familiepersoon, hè. Oh, je gaat net pas? Ja, ik ga later. Is dat beter? Ik denk het wel. Is later beter? Vaak wel. Ja? Ik weet niet of dat nou zo is, maar Nee, dat weet ik niet. meestal is het later wel beter, hè. Ja, hè? En waar kom je dan voor? Ook vraag je mij, kom je echt voor het keertsen? Ben je echt een keertsliefhebber? Nou, ik mag wel graag naar het keertsen zien, ja. Ja, hè? Ja. En wat is dan jouw... wat vind je het mooiste van het keertsen? Nou, gewoon de sport op zich, hè. Het is wat uniek in deze regio, zeg maar zeggen. Ben je zelf ook een keertsen dan? Ik heb vroeger gekeerd, ja. Heb je ooit op PC staan? Nee, zo lang ben ik net terug. Oh, dan ben je langer vertrokken? Nou ja, ik ben op mijn 13e, 14e al stoppen, dus Oké. dan ben je nog wat te jong daarvoor, hè. Ja, dan kun je dan net op PC lopen, Nee, hè? Dan, nee. Verspietig? Ja, aan de ene kant wel, aan de andere kant heb ik zoiets van, ik heb toen van wat oors gehoord, dus daar ben ik heel blij mee. Wat had hij toen gekozen dan? Nou, ik heb voetballen heb ik niet in. Nou, ik zie maar mijn werk, dus daar maak je keuzes maar iets. Ja, inderdaad, ja. Maar kan je het erop pakken, zeg maar, letter. Dat hier wel ken, ja, maar dat heb ik niet in. Nee. Is het moeilijk trouwens, Keer? Ja, je komt uit de woorden, dus ik Ja. keer het net zo vol, hè? Nou, het is net moeilijk. Nou ja, het kennen is niks moeilijk, maar nee, het is op zich, het is te dwaan. Maar hier je woord talent, hoor, voor het keertsen? Ik wie een weekend kwam ik regelmatig maar in Kroonstuur, ja. Dus, Ja? ja. Dus er weer wel kansen geweest, hè? Dat denk ik wel. Ja. Nou, Ja. heel gespannen. Ja, achteraf is het misschien wel, ja. Ja. Denk je net nou dat je er met je hindergenen van verdikken dat je steen kent? Ja, een beetje wel. Zo, we komen nou in de buurt, hè? Ja, we komen ook weer bij. Ja. Nou, bedankt voor de route, hè? Ja, graag niet. Een persoonlijk navigatiesysteem. Ja, mooi is dat, hè? Succes. Ja, dankjewel, doe ik, hè? Heel dank je. Zullen we hier het berichtje even noemen? En wacht je op de fietsers die er rondkomen. Goeiedag, mevrouw. Mag ik u wat vragen, mevrouw? Ik spreek niet heel goed. U spreekt geen Fries? Nee, Nee? zeker niet. En een beetje Nederlands. Oh, u spreekt Frans zeker? Ja. En U parle français? Oui. Nou, ik niet hoor, maar... of komt u uit Vlaanderen? Uit Wallonië, nee, hoe heet dat? van Brussel. Oh, Brussel. Oké. Ja. Maar u gaat niet kijken bij het Nee, we evenement volgen hier? de fietsclub Punten. We gaan naar Workum, denk ik. Oh, naar Workum. Ja, we maken een rond in Friesland. Op de fiets? Ja, Ja. Wat mooi zeg, wat leuk. ja. Hoe bevalt dat? Hoe bevalt dat? Ja. Dat heb je... Hoe moet ik het zeggen? In het Frans, hè? Ja, in het Frans Ja, wordt maar het we lastig. kunnen misschien anders in het Nederlands zeggen. Nee, ik begrijp niet altijd heel goed. Nee, zo. Nou, ik wil eens zeggen, hoe is dat om hier te fietsen? Ah, heel goed. Heel Ja? fijn. Ah ja, dat is de plaats om te fietsen. Ja, want u komt uit Brussel, fietst u daar ook veel? Nee, we zijn we hebben de trein genomen tot Knoklezoet in België. Dit is op de Knokken? kust. Ja, Knok. Knok, hè? Ja, dat ken ik. Ja, En Knok, daarna we hebben gefietst in Zeeland. We zijn in Nijmegen geweest, ook in Arnhem. Oh ja, ja, ja. Hoge Veluwe, Flevoland, Fries. Ja, Friesland, ja. Ja, En u bent nu in Franeker, waar bent u hiervoor geweest dan? vorige week. Nee, u bent nu in Franeker en daarvoor was u in Harlingen misschien, ik weet het niet. Leeuwarden. Niet volgende halte is niet ver van... Hele kaart natuurlijk ook, ja. Dokkum. Oh, oh, u gaat naar Dokkum toe? Dokkum. Ja, Dokkum, daar ben ik geboren. Ah, oké. Ja. We zijn naar Dokkum.
Ja. Ja. Dokkum, nou dat is hartstikke mooi. Ja, Mooi weer erbij. ja, heel veel kans. Omdat er zijn veel Le regen. temps est très bon. Oui, perfect. Perfect. Bij Frans is het niet zo goed hoor. Maar... Ja, mijn Nederlands is een beetje half en half. Hè. Kunt u zich dan een beetje redden hier in Nederland met het Nederlands? Ik heb... Lukt het dan met het Nederlands? Lukt. Ja, hoe moet ik het zeggen? Kunt u zich verstaanbaar maken? Ja, ik versta niet altijd, maar een beetje. Het accent is voor mij een beetje moeilijk. Hè. Ah, oké. Ja, dat is niet hetzelfde dan in Vlaanderen. Hè. Nee. Maar in Vlaanderen er zijn veel... comment on dit, des patois, er zijn veel verschillende accenten. Ja, Ja. en talen. Tussen in mensen van Oostende en van Antwerpen, dat is niet hetzelfde. Nee, dat spreken En ze ze spreken anders. vlug en ze spreken ook heel vlug. Hier, ja. Oh, ja. Ja, ik zou zeggen, anders kan ik proberen een Vlaams accent na te doen, maar ik denk niet dat dat ook gaat werken. Ik weet niet of dat gaat werken. Monsieur peut essayer de prendre un accent flamand, mais c'est compliqué. Ja, ja. Nou, ik wens u een hele fijne reis in ieder geval. Dank u wel. En veel plezier in Dokkum. Ja, Tot ziens. tot ziens, dag. Au revoir, moet ik eigenlijk Au zeggen. revoir. Au revoir. Merci beaucoup. Zo, hier is nou dan de entree van het geheel, van het hele festival. Ik weet niet, blijkbaar is het hele centrum net maar een deel van het centrum afsluit. Nou, in ieder geval, je moet er via een hek naar binnen om hier het festival binnen te komen. Nou, dat wordt niks, hè? Dat wordt helemaal niks. Dan maak je een deel. Nee. Je had je kaart? Nee, maar ik dacht ik even zien, want soms zit er in mij een kip, weet je wel, dus even een mensje. Hoe heet het nou? Kip van het spit? Ja, precies. Ja, je dacht ik al zin om een lekker kipje. Nou ja, ik denk neem ik even mooi, want meestal komen we er wel langs. Maar ja, dan wil ik, joh, neem me dit net op, toch? Ja, nee. inderdaad. Ja, ik maak je een video hiervan, hè? Oh, dat hoeft net, ja. Ik bedoel, nee, het is net hoor. Ik moet even een kippetje halen van de kip. Nee. Nou, hondje in. Oh, maar jouw bandjes ook wel. Jo, mij wel. Heb je wat zin om? Jazeker. Ja? En lees je nog het meeste uit? Het meeste zit nog uit. Dat de mensen het bid gemollen winnen. Oh ja? Ja. Kan je bed gemollen? Ja, daar is dit voor. Ik ga even een YouTube-kanaal, de Friese Vlogger. Oké. Ja, Oké, dus ik ja. maak je een video hier van de geheel. Ja, maar doe je net naar binnen. Nee, ik ga geen kaart. Nee, dat maakt niet, hè? Nee, dat wordt niks, hè? Nee. Dus ik, weet ik net precies. Nee. Nou, ik wens jullie nog een Want je hele was tegen fijne een dag. heel lang alleen. Ja, maar dank u wel. Goeie. Een hele fijne dag. Thuiszorgen, nu moet je weer werken. Maar ik ga wel terug, ik ken dus net naar binnen, want ik ga net een kaart. Nee. Dan maak je heel lang komen hier. Nee, hè? Nou ja, dan... Helaas net. Nee, dat Ik vind het graag weer regelen, maar werd een keertje neer, joh. Hè? Nou, maar dit is een meneer die had wel een perskaart. Ik heb wel een lien, denk ik, of net? Perskaart? Best Ja, die perskaart. Ja. Kom ze er niet? Nee, ik kom er niet in, hè? Waarom net? Ja, ik ga je kaart kochten, dus ja, dan kom je er niet in, hè? Dikke, ik denk Hij er wel in, hoor. Weet je die wat, hè? Ja, Ja? dat is een mooi bandje. Oh, dat is een wietlinie zelfs. Wat mij is nog mijn wietbandje meer dan mijn blauwbandje. Nou, ik mag overal komen. Oeral? Overal. Oh, zie je dat? Nee, echt overal. Oké. En wat is dan mag ik het zeggen? Het meest speciale Western Geen idee. Dat heb ik nog nooit in een maar bestuurskamer of zo. Ik denk dat ik zoek wel wat brak intentie, maar ja. Weet ik niet, maar misschien bij Snijs misschien. Ja, waar weer. Ja. Dit nog de leukste dagen, varing je van de omroep? Ja, vind ik wel. Ik Ja? zie je wel echt wel uit. Ja, hè? Ja. Wat is dan... Nou, ik heb een keertshart. Oh ja? Ja. Een keertshart? Ja. Hoe maakt dat van met je? Ja, dan gewoon ben je een liefhebber. Ja, hè? En sommigen hebben dat bij het Zielon, en sommigen hebben dat bij het Keert. En ik heb bij het Keert. Nee, ik kom uit de Waan, ik ga nergens mee. Nee, dat is Maar wat, helemaal, ik helemaal nergens hoe mee. komt zo'n keertshart? Ja, weet je, dan ben je vroeger ben je, maar hij dat ding als jonkje en dan ben je daar mooi opgroeid. Hoor Jan? Maar dan ben je zelfs ook een keertje dus. Ja. Ja, actief. Nou, net meer op het Keertveld, maar ik heb altijd wel dingen. Ja. Dat die gewoon. Voetbal die keer, meer kan je ze winnen. Nee, maar had ik al op zo'n hoog niveau dan spelen als je? Nee, dat is goed wie ik Ik weet niet hoe hoog het niveau hier is, maar... Ja, ik ben de beste. Ja, hè? Ja. Oké. Nou, leuk man. Maar wist je het heel nooit trouwens? Of nee? Nee, ik hoop het net. Oh.
Nee, Samen dat is dan. best wel heel dat ding. Nee, ik vind het, je ziet heel veel mensen met keersleven hebben ze naar deze dag uit. Als je doet best nog wel ontwerp natuurlijk. Maak het net oors, want als je ontwerp bent, dan is het misschien oorsnijden of doe ik misschien Nee, alles ik vind het mooi omdat ik graag mijn passie van mijn werk in die keersport lees. Ja. Wat is toen dan? Ik ken die als cameraman. Ja, maar ik doe hier regie. Ik rampeer hier regie. Ik denk dat je al dik 20 hier komt. 20 hier ik werk. Ja. En altijd eerst camerawerk en de laatste hier in de regie. En dus wat we nou aan het voor je mensen zitten zien naar het keertje op televisie dan, en het verhoort het beeld, dan hast je dat hier. Heb ik het bepaald, ja. Als het bepaald. Ja. Dus dat de klachten binnen. Oké, dan moet je die wijzen. Ja. Nou, ik weet niet wat de klachten wijzen kennen, maar... Nee, weet ik niet. Volgens mij kan het wel misgingen. Nou ja, misschien had je dan, ik begreep de belangrijkste slag in het keertje, dat is de boppenslag. Misschien is die mis, hè? Dus dan krijg je zo hoort de... Ja, dat ken het, hè. Nee, we missen niks. Maar want ik bedoel, als snaps de sport ik beter, het helpt dat ik bij de regie. Ja. Je moet dan weten wat er omgaat. En wat er vernedig is om punten te halen en wanneer je ontzettend balen. Wanneer je fenomenale slagdingen hebben, dat weet je dan. Want als de regie doet, dan is het heel simpel, ze doen schakels, die beeld. Maar zij snacks in de cameraman van ik wil een close-up van de... Ze moeten al luisteren naar het verhaal. Maar mijn verhaal ben ik naar het verhaal van de commentator. Dat die toen Popke A had, dan wil ik Popke A in beeld. Dus ik die moet hun huiswerk doen. En ben ik een lulke regisseur, die wil eraan staan. Hey, nee. Scherp, niks op. Nee? Nee, hij niks zo. Ik heb zelf ook hier een koptelefoon op gewoon. Dus, ja, je weet zoals mij misschien van die mensen die doen. Maar ik zit er ontwerp, want wat dan? Ik moet even een nieuwe cameraman even inwerken. Oh, een nieuwe cameraman? Is dat net spannend? Die heeft zijn debuut op een PC. Nee joh? Ja. Nou ja, dan mag dat maar even blijven. Al die cameramensen in de landen die hebben de PC op hun bucketlist. Is dat zo? Ja, zeker. Elke cameraman die zegt, ik wil mensen een keer... sportcameraman. Bas, ja hè? Oh ja, dat is heel mooi. Ja, de bucketlist, ja. Ja, dit is Bas. Bas die wil heel graag de PC filmen. Nou ja, zeker. Ja, zeker. Ja? Ja, is mijn eerste keer. Ja, maar de eerste keer, dat was spannend dan net. Ja, wat? Dat was spannend. Ja, zeker. Zeker. Ja. Ja, dat gaat nu gebeuren. En waar is nou het meeste naar u dan? Nou, überhaupt het hele kaatsen, dat is voor mij heel spannend. Je kent het niet? Ik ken het niet goed. Nee. Nee. Ja, dat je ze hier nog vindt, hè? Ja. Ja. Dat is spannend voor jou dan, hè? Ja, je kent de sport niet eens zo goed en dan ook nog direct maar filmen en huppakee. Ik mag daar zomaar opeens bij zijn. Ja. Ja, dat is wel een uniek. hele eer, hè? Zeker. Ja. Ja, onder leiding van. Onder leiding van iemand met een kaatshart. We scoren hem er helemaal doorheen, joh. Ja, hè? Ja. Nou, ik ben heel benieuwd. Als het misgeeft, dan weet ik wat ik moet denken. Ja, zeker. We hebben het eind van de dag even over. Ja. Nou, hey, veel succes, hè? Veel plezier. Dankjewel. Dankjewel, Rekker. Ja. En doe ik, hè? Ja, Hebben formaatje die maar. Jo, ben ik onderwijs naar het keertje dan? Nee. Nee? Wat dan? Nou, je kan het niet in het Fries verstaan. Nee. Oh, u gaat naar het kaatsen? Nee. En waarom gaat u niet naar het kaatsen toe? Ja, dat weet ik niet. Je vindt het leuk? Ja, ik vind het wel leuk om op het tv te zien. Ja, maar niet om erbij te zijn? Nee. Wat vind je leuk aan het kaatsen? Ja, dat weet ik ook niet. Nee? Nee. Maar je kijkt er wel naar op televisie, zeg je? Ja, ik vind het zo leuk naar die finale altijd. Oké. Wat is er leuk aan de finale? Nou, wie er dan wint. Nou, dat is wel spannend, hè? Ja. Leef je ook helemaal mee? Ja, dan wel, ja. En snap je ook een beetje wat de regels zijn, of niet? Nee, dat niet. Nee? Maar hoe weet je dan wie wint? Ja, dat weet ik ook niet. Nee? Dat is wel bijzonder dan. Ja. Maar goed, op een gegeven moment gaan de mensen juichen en dan denk je van, nou, die zullen wel gewonnen hebben. Ja. En dan juich je ook mee. Ja. Kom je uit Franeker? Ja. Oh, maar dat is wel bijzonder dat iemand uit Franeker dat dan weer niet weet, toch? Nee. Nee. Nooit gekaatst vroeger? Nee. Nooit ook niet de drang gehad om te kaatsen nu? Nee. Nee, hè? Oh, bijzonder. Ja. Oké, nou dan wens ik je een heel fijne dag. Ja. Ontzettend. En dit wordt al uitgezonden dan? Nee, nog niet. Nee, ik heb een YouTube kanaal, de Frieske Vloggen. En dat komt er dan op? Ja. Oh, dan weet je ook wanneer? Ja, vandaag, vanmiddag. Ah, Frieske Vloggen, toch? Ja, de Frieske Vloggen, ja. Ja, is prima. Oké, succes. Hoi. Hoi. Dan zeg ik, joh, kom uit die prachtige mooie auto daarbij. Die auto van jou? Jazeker. Wat een hele mooie auto. Ja. Met liefde gekocht hoor. Ja? Jazeker. Maar wat me opvalt, van er zit een invalide kaart die er gewoon achter zijn. Jazeker. Maar ben je wel invalide dan? Ja. Ja, maar je shot net. Nee. Maar dat kan dus hè? Ja, hè? Ja.
Maar die vragen krijg ik wel meer. Je mag schijnbaar niet in een mooie auto rijden als je invalide bent, hè? Ja, wat mij betreft wel, maar... Ja, omdat jij het vraagt. Zal iemand anders die vraag ook krijgen? Dat weet ik niet. Denk ik niet. Nee, hè? Nee. Dus u denkt dus puur omdat het een hele mooie auto is, misschien met een prijskaartje daar, met een invalidekaart, en dan zien ze u eruit stappen. Ja, dat klopt het niet. U loopt misschien nog wel een beetje oké, dat het dan niet... Nee, dan denken al heel veel mensen dat het niet klopt. Nee, maar dat klopt wel. Je krijgt alleen maar zo'n kaart op medisch dossier. En anders krijg je zo'n kaart niet. Nee. Maar mag ik vragen wat er met... Nee, dat mag je niet vragen, omdat ik het gewoon heel ongepast vind. Ja, hè? Natuurlijk. Oké. Ja, nee, prima. Even lekker in de happen, hè? Ja, toch? Ja, dat weet ik niet. Ja, prima. Dat is genoeg. Een foto van? Ja, ik maak een video even. Video. Ja, video is een foto. Ja, is het voor PC? Ja, zoiets. Ja, daarom. Maar waarom hebben we zo'n mooi bos Nou, ik bomen? breng vrolijkheid, hè. Ik breng vrolijkheid. Je bent vrolijk? Ja, ik ben vrolijk en daar ben ik wel vrolijk, want er is juist die bloem vanzelfs, hè. Ja, tuurlijk. En wat zit er dan meer? Stropdassen. Stropdassen, denk ik nog, ja. Ja, exclusief, hè. Doe al een peer hier. Wat is dan de reden dat je dat had? Nee, ik maak ze meestal prikkelen. Met dingen. En dan zeggen ze me aan. En dan zeggen ze hier heen. En dan ben je erbij. Die nou wel eens even. Of ze jou wetter. Wetter? Ja, dat was ik nog. Ja, dat was het net niet hoor. Meestal op straat die komen die jou wetter. Ja, meestal hebben een beetje wetter bij zich in de broekzak, nou. In het flesje. Even, hap. Ja, dit heb ik bij actie. Maar vroeger moest ik de tuin even beroven van bloemen. Ja. Nou, de groenten van Klaas. Je ging er van terug? Jij ging er terug? Of had je nog een bekende vraag? Hé? Heb je nog een vraag? Ja, wat wil je wel verder? Ik ga lekker naar huis, naar de vrouw. Oh. Even eten, sapje, koekje, palen. Ja, PC kom ik niet in, hè? Nee, waarom? Nee, ik ben geen grote keerslief hebben. Nee, zo. Maar ik weet wel een vriend zit. Vorig jaar hebben we het mist. Ja, helemaal mist? Ja, helemaal. Ja, de entourage hier omheen, hè? Van die jongen een beetje feest. Maar oors, ik kon er nog niet opkomen, maar oors kon je er wel bij komen, toch? Gewoon als bezoeker. Net op het terrein. Net op dat terrein, hè? Nee, net op het terrein. Hier weer vrij. Dit weer vrij. Ja. Maar nou is alles volledig meer uitzetten. Ja, dus voor oors weer het vrij, zei ze maar, denk ik, in het centrum wel. Ja. En nou is het afzetten. Nou, er is een gedeelte afzetten. Ja. De horeca mag direct nog wat draaien. En pois met draaien. Ja. Maar om 4 woorden, dan... het is horen hier en ik altijd zo. Dan ga je de poort niet open en dan kiest gewoon als boekbezoeker niet betalend even binnentreden. Dat is het laatste gedeelte. Oké. Ik ben een sneaker wat dat betreft. Dan ga ik er even tussen terug. Ja, ik heb wel een kaartje, maar ik ben mijn plan. Dus, ja, dat mag je net vertellen vanzelf. Want... Nee, dat weten de meesten net. Daar gaat hij, hè? Ik ben heel vrolijk, ik vind het wel mooi. Dat je stekker de meesten wel ons. De groeten van Klaas. Ja. De bloemenfiets, hè? Ja. Hoi, hoi. Hoi. Ik zeg trouwens, wat een leenfiets opsteert. Wat zei je? Dus je gaat een leenfiets, zeg ik. Ja, maar dat komt omdat mijn fiets in de reparatie is. Oh, zo. Ja, al 8 weken. Een slechte start van de Stella. De motor weer defect. We moesten helemaal naar Duitsland. Door het weekend. We hebben 3 weken vakantie gehad. Ik heb deze fiets gebruikt. Ja, je mag het toch wat, hè? Dus mijn eigen fiets komt straks erom. Voor een paar weken misschien. Ja. Boeien. Ja, boeien. Wat is die naam? Mijn naam is de Frieske Vlogger. Wie? De Frieske Vlogger. De Frieske Vlogger? Ja, de Frieske Vlogger. Ja. En die naam dan? Eduard Rekker. Eduard Rekker, hoi hoi. Groetjes van Klaas. Ja. Weer heel wat verkeersregelaars wil je erin zetten, heren, hè? Om een beetje in wat regel te houden, heren. Ja, dat klopt. Ja, hoe gaat het hier rond daar? Ja, goed. Ik spreek alleen niet helemaal het Friese taaltje, maar nee? Ik kom zelf uit Alkmaar. Alkmaar? Ja, West-Fries dan, denk ik. Ja. Praat je West-Fries? Nee, Alkmaar is richting Amsterdam. Is het geen West-Friesland? Ja, hoor. Alkmaar, dat is zo over de Afsluitdijk, richting Den Helder en dan weer voorbij. Ja, dat is West-Friesland hier toch? Nee man, dat is bij Amsterdam. Nou, ik zat er heel nice in op elkaar, denk ik. Ik zou het inderdaad even controleren. Heb je wel enig idee wat ze hier afspelen dan? Wat voor evenement? Kaasballen geloof ik. Kaatsballen? Ja? Als dat goed hè? Ja, ja. Jullie was van Jet? Nou, ik stond er in 2019. Dat was de laatste keer. Met wat slecht weer. En op dezelfde positie en een stuk drukker en gezelliger. Maar ja, horeca dat mag niet zoveel, dus dan... Het is wel heel rustig, hè? Ja, dat is spijtig.
Ja, is dat ook jammer voor jou dan? Want ik kan me zo voorstellen dat voor een verkeersregelaar is het dan leuk dat het rustig is, of is het nou juist leuk als het druk is? Ik heb liever de drukte, want dan ben je veel meer bezig. Scherper en misschien? veel gezelliger en je bent meer oplettend. Kijk, nu mogen de fietsers veel meer. Ja. Alleen de auto's niet, maar de rest mag nu veel meer dan als het echt dicht is. En veel drukker en gezelliger, rumoeriger, meer muziek, ja. Live muziek. En dat is er nu niet. Het is nu Of gewoon even een dagje koffie drinken. Heel veel koffie. Ja, inderdaad. Is het dan wel leuk of niet? Of, ja, zeker. Het blijft gezellig. Alleen, ja, het is gewoon wat rustiger, maar de gezelligheid die is iets niet... Maar aan de andere kant is het misschien ook wel een van de eerste evenementen die weer kan misschien, hè? Het is voor mij weer het eerste evenement die ik draai als verkeersregelaar. Ja, hè? Ja. Je doet dat vaker? Ik ben beroeps, al bijna 4 jaar en daarvoor al 10 jaar evenementverkeersregelaar. Dus, hoe is dat dan voor jou geweest deze tijd dan zonder evenementen? Eigenlijk nergens last van gehad. Nee? Bouwbedrijven die gaan gewoon door, daar staan we heel veel voor. Ja. En heel veel bij de stranden gestaan dat mensen niet mochten parkeren. Ja, dus wij werden een beetje als boemerang gebruikt. We maken heel veel dingen niet. En voor ons is het gewoon werk. Ja, dat lijkt me het ergste bij verkeersregelaar. Die mensen, dat mensen vaak toch wel misschien wat geïrriteerd zijn. Hè? Mensen in de auto's hebben altijd haast, heb ik het idee. Ja, hè? Die willen altijd maakt snel. niet uit wat voor weer het is. Nee, altijd snel. Zelfs in de regen zijn ze nog, dan zijn ze, ja. Maar dan moet je wel tegen kunnen, toch? Hoe? Je moet heel sterk in je schoenen staan. Ja? Ja. Alles met een lach doen. Ja, maar hoe hou je dat vol, denk ik dan? Geduld hebben. Ja, geduld? Ja, en s'avonds weer loslaten. Ja, want de mensen die roepen misschien ook wel eens gekke dingen naar je. Ik heb alles al gehad. Ja, hè? Ik lig er eigenlijk niet meer wakker van. Mensen die schelden je min of meer gewoon uit. Ja. Ja, hè? Elk woord, maakt niet uit welke ziekte. En ik heb alles al gehoord. Nou, dat is toch hartstikke erg, hoor. Dat is toch respectloos gewoon. Ja, maar Zouden mensen toch een beetje bij na moeten denken, denk ik dan toch? Daar staat ook gewoon een mens natuurlijk. Ja, en er staat altijd aangegeven. En ja, we staan er niet voor de lol, we staan er niet om mee te pesten. We staan er altijd voor hun veiligheid, voor ons veiligheid en voor de van de werknemers. En ja, nou goed. Ja, nou goed, ja, dan moet je maar gewoon bij je langs laten gaan. Eén oor in, ander oor uit. Ja, ik durf het ook bijna niet te vragen, maar wat is nou het ergste wat je ooit gehoord hebt? Ziektes. Ja, ziektes, hè? Gewoon echt... En vooral omdat dat ook dichtbij ligt bij heel veel mensen, ook van ons. Dan... Ja, misschien als iemand inderdaad in je familie gaat die misschien zo'n ziekte heeft gehad. Ja. En dan gaan mensen daar gewoon... En dat woord wordt heel snel gebruikt. Ja. Het wordt een beetje gewoon, merk ik, een beetje de laatste tijd. Ja. Dat ziektes heel vaak gebruikt worden, dat is... doet zeer. Ja, maar ja, je moet het verder loslaten. Ja. Nou, ik hoop dat mensen het zien dat ze nog een keer gaan nadenken als ze misschien een keer een verkeersregelaar treffen. Ja. En misschien gewoon een hand opsteken. En gewoon een keer lekker hooi bedankt zeggen. Hè? Dat mag ook, weet je, als jij geduld hebt, dan ben je er zo weer voorbij. Ja. Ga jij irriteren, ja, dan duurt het langer. Ja, maar dat is het, hè. Ja, je moet eigenlijk niet te veel haast hebben. Nee. En altijd bedenken, we staan er altijd met een reden. Ja. Nooit voor de lol. Nee, dat zou mooi zijn. Als jij voor de lol gaat staan en mensen tegenhouden. Ja, nee. Dan gaan we de andere kant op. Ja, en we staan er ook altijd wel voor hun veiligheid. Ja, ik vind het een mooi verhaal. Bedankt. Ja, wij gaan naar de PC. En dan deze 2 heren, meneer Visser en meneer Hettinga. Ja. Die ben je van hier. Het 50ste keer. 50ste keer, heren? Maar ja, dus ik vind dat toch wel zo belangrijk. Ja, snel. Ja, maar eigenlijk net zo belangrijk, moet je wel zeggen. Dat wordt net zeggen. Maar dat is wel speciaal, toch? Ja, dus welke meneer is het? Dat ben die 2 man. Oh, en hoe ga ik de verkeerde bij de paard? Ja, maar dat we zijn in als hazen. Ja. Je zou net zeggen, ze 50 keer. Ja, misschien daarom juist, hè? Goeiedag, maak je wat vrij, meneer? Sorry? Ja. Jo, ik begreep van deze mevrouw hier dat je voor de 50ste keer naar de PC gaat gaan. Ja, wij te jaren. Ja. Oh, te Gerk nog? Ja, te jaren. Ja, je brengt... Dirk, dan mag je eerst staan. Nou, even komen. Je komt er al 50 hier, dus je kan natuurlijk precies uitlezen wat is nou het PC-gevoel. Ja, Krom. Ja, maar ik ben net een verteller. Gaan we het maar op. Oké, wat ben je dan wel? Een stilzitter en niks zeggen? Nee, wij praten met het verhaal. Nee, we praten over alles. Dus, sorry? We praten over alles wat er gebeuren gaat. Zo? Oh ja? Ja. En hoe ben je van tevoren voorbereid? Dat je weet welke meesten de speel je en waar de kans had? Ja, het meeste met mijn woord. En heb je ook favorieten? Nee. Nee? Nee. Ben je fjouwer? Nee. Nee, wij hebben geen favorieten. Vaak je het om dwarpen, toch? Dwarp komen ze dan bij. Nee, maar de beste mensen zijn bij het ja. Of de gelukkigste, soms is het wel de gelukkigste. Ja, dat zei je. Ja, je had ook al 50 keer zien wat er gebeurt natuurlijk. Hè? Ja, al langer. Al wel langer zelfs. Ja, maar wat wie de eerste keer weer met de Ruisse Miersen toen?
Dat weet ik zo niet meer. Die wil die koningsprijs net hebben. Nee, dat ben net zo. Dat weer net de eerste keer? Nee, weer net de eerste keer. Nee. Nee. Oké. Je bent dan net precies voor de eerste keer weer. Wat weer de eerste keer? Wat weer de eerste keer? 21. 21, ja? Ja. En waar won dat toen? Dat weet ik niet meer. Nee? Nee. Jij kent natuurlijk een dooi voor de game. En wat weer nou de meest bijzondere, hè? 50 hier PC, wat weer nou de meest bijzondere editie? Die van mij van Sjouke de Boer. Ja. Maar de koning. Koningin. Oh. Koningin. Ja. Koningin? Ja, die weet toen, Terschouwer. Oh, zet er koningin. En welke hier weer dat dan? Nee, weet ik eigenlijk niet meer. Nee, je ziet weet dat al uit de Holle. Nee, ik niet. Maar wij weten dat. Nee, je weet het net uit de Holle. Dan maar eerst op zoek op internet. Ja, staat wel op. Ja, maar dat weer mee bijzonder, omdat wat weer de oorzaak dan, dat de koningin... Ja, hij sloeg zo op dat al die ballen kwamen achterin. Kijk wat ze kweer hier zo, dan vonden de rug naar beneden daar. Maar toen ging er net een map. He, nu kunnen ze mij de map volle bed uitslaan. Maar die weer vroeger, wie die er net? Nee, je moest er maar de hoorn. Nou ja, er zit wel een wand om, maar er zit geen map in. Ja, maar net van bevalling van de hoorn. Nou, voor het slaan. Ja. Oké, maar dat kwam toch net omdat de koningin er weer, toch? Nee, maar die keert ze toen hartstikke goed. Toen de koningin er weer? Ja. Oh, dan moet die vaker komen tegen. Nou ja, we hadden geen koningin meer. Ja, wel, ja, we hebben wel een koningin natuurlijk. Alleen dat kan een koning, hè? Ja. En we hebben hier een onderwijs daar, want even meer is het evenemententerrein is daar. Ja, we gaan om hap krieten. Oh, zo, oh ja, het is tol. Maar we bleven je net, wat? Nee, lekker niet het dan maar, hè? Echt geniet ervan, hè? Ja. Nou, bedankt, hè, mevrouw. Oké, hoi. Hoi. Nee. Nee? Nee. Nee. Kom maar nooit. Nee, je vindt er niks om? Ja, het kaartje wel, maar... PC zei je vindt er niks. Wat zien we Ja, dan? de dag op zich. Die vind ik altijd wel gezellig. Ja. Nou? Ja, nee, snap je. Ja, heel gezellig. Maar ik meen dat je oors kon je daar wel op het terrein komen, toch? Ja, dat mag niet meer. Nee, dat mag niet meer. Dat is een beetje jammer uit. Nee, dat mag niet meer. Dat is net echt goed voor de gezelligheid. Nee, maar ja. Dan komen er te veel mensen, denk ik. Ja, vanwege de corona. Nou. Ik zal even naar de winkel, want dan is het juist dicht. Oh ja, je dicht dan? Wanneer je dicht dan? 1 uur. Nee, wil je die winkel dicht? Ja, 1 uur. Maar waarom dan? Die meesten nog even vrij, no? Maar de pauze is dus nog niet. Ik ga even een beetje weer hier. Nee. Oh, nee, kom niet weer over. Nou, dan mag je opzitten, want dan... Oh. Hallo meneer. Je hebt je dicht? Ja. Hoe moet je een oor al? Waarom heb je zo'n dicht? Omdat we ook door de PC. Door de PC? Ja, dan heb je de winkel hier dicht. Ja. Oké. Nou ja, dan maar snel wezen, hè? Ja. Nou, succes. Zoek je nou een vreetje mee, mevrouw? Wat moet je? Mag ik u vragen? Ja. Ja? Want ik begrijp u dus, dat zei u net, u zegt gewoon een verkeersregelaarsstel. Ja, dat klopt. Zijn jullie zo elkaar ook tegengekomen dan tijdens het regelen? Nee. Nee? Nee. Hoe is dat gegaan dan? Nou, ik werk sinds 4,5 jaar als commercieel manager bij dit bedrijf. En wij doen deze klus al vanaf 2009 ieder jaar. Ja. En mijn vrouw vond het leuk om wel eens mee te gaan. Ja. En toen zei ze van nou, dan is het misschien slim dat je ook je pas haalt, je echte beroepsverkeersregelaarpas. Dat heeft te maken met verzekering. Dat u die haalt of dat Nee, ik had hem al. Oh, u had hem al? Zij heeft hem in april gehaald, dit jaar. Maar uw vrouw zei zo net even tegen mij, een 1-op-1, dat zij beter verkeersregelen, dat ik kan regelen dan u. Ik ben strenger. Ja, zij is strenger. Ja, maar dat laat ik aan haar, die opmerking. Ik ben echt strenger. Ze doet het goed. Ik ben echt strenger. En ik kan het redelijk weten, ik ben ook docent en examinator. Wij geven zelf les. Dus, telefoon. Ik kan het... Oh. Even kijken of het belangrijk is. Ja, dat is een klant. Dus is een klant ook. Ja, oh, dan ben je het... Kan het wel, tegelijk dat je aan het regelen bent, ook als klanten dan... dat zal wel bij horen, maar... Ja, dat zal wel moeten, want anders haal je niks binnen. Nee. Is er een rustige tijd geweest de afgelopen tijd? Nee, want we hebben heel veel bouwprojecten binnengehaald. We hebben het best wel druk hoor. Ja, en ik was eigenlijk bang dat het niet door zou gaan. Zelfs gisteren nog. Ja, hè? Ja. Nou, weet ik niet, want zoveel gaat niet door. En het is een sportevenement, het is geen festival-evenement, hè? Nee. Maar nu ik hier ben, oh man, het is hier zo superleuk. Ja? Het is hier zo gezellig. Wat vindt u er zo leuk aan dan hier? Het is gewoon gezellig, de mensen die zeuren niet. Die doen gewoon wat jij vraagt aan ze. En dat vind ik gewoon fijn. Ik heb geen zin om boos te worden.
Waarom? Nee, dat moet soms wel. Soms moet je boos worden. Want u zegt u bent wat strenger dan nu. Ik ben strenger, ja. Maar betekent, hij laat gauw mensen door, ik niet. Betekent strenger dan ook dat je vaker boos bent of niet? Ligt er maar hoe de mensen mij benaderen. Ja. Als mensen rot benaderen, dan ben ik ook niet zo aardig. Nee, hè, dan, Maar hier echt waar, ik hoef niet eens wat te zeggen. Nee, hè? Het is echt leuk hier ook, hè John? Het is echt cool hier, hè? Ja, voor jou het eerst. Voor de eerste keer. Echt... Oh, het is de eerste keer dat je joh, bent het is ook? elk Oh, jaar. Het is hier super. Volgend jaar wil ik weer. Ik heb niet eens cameravrees, kun je nagaan. Nee, ik heb het door inderdaad. Nou, dat is alleen wel beter Wil je natuurlijk. nog meer weten? Zeg het maar hoor. Vraag wat? Vraag raak. Jeetje, wat zou ik wel meer... Ja, jeetje. Vaak zeggen mensen die, dus ik word nu zelfs een beetje denken van, nou, wat moet ik nou eens vragen? Waarom hij 3 streepjes hebt en ik... Is het zo? Kantoor. Ik heb niet eens gezien. Dat is kantoor. Ja, kantoor. Wij hebben bij ons bedrijf ook een soort beloningssysteem. Iemand die zijn best doet en altijd op tijd is, kleding netjes in orde en zo, dat gaat op kwaliteit. Die kan verkeersregel 1 worden, dan krijgt hij 1 streepje. Hij kan ook verkeersregel 2 worden, dan krijg je 2 streepjes. Dat is meer een beloningsstructuur, dat heeft niks met de hiërarchie te maken. En ik heb er 3 omdat ik op kantoor werk als salesmanager. Maar het betekent niet dat ik de baas ben. Nee, dan zou je zeggen, van, dan kunt u uw vrouw instructies geven en dan de baas... Maar dan luister ik niet naar. Wij hebben mensen op een motor vandaag rijden en we hebben andere mensen die misschien nog net geen of 1 streepje hebben. Als die CP's zijn, zoals wij dat noemen, centrale post of contact, dan zijn zij de baas en dan heb ik daar ook dat te luisteren. Zo simpel is het. Maar we zijn allemaal gelijk. Juist. Ja? Het is niet dit, het is nee, dit. Iedereen heeft, Zelfs de eigenaar van het bedrijf wil collega genoemd worden en niet de baas of de directeur. Baas. Ja. En die zit nu in Italië. Die heeft spijt als een haar op zijn hoofd dat hij juist nu zijn vakantie heeft gepland. Want hij is er ook elk jaar bij en dan rijdt hij ook op de motorwiel. Ja, ja, u praat natuurlijk wel helemaal. Ja, je moet het niet vergeten, u bent ook commercieel manager natuurlijk. Hè? Dus, daar hoort praten bij, hè? Maar ook luisteren. Ja, nee, ik snap. Ja. Maar wat er wel interessant is natuurlijk, u bent hier gewoon aan het werk hier, maar u wordt ook al inderdaad ondertussen nog even gebeld door een klant dan? Dat is, Ja, dat kan. Ik ben namelijk niet op een vaste post ingedeeld. Wij hebben 2 mensen die de mensen bij Tourbeurt aflossen dat ze een kwartierpauze nu hebben. Dit is de laatste, toevallig mijn vrouw die is als laatste. Ja. Ik zie er elke dag, dus nu heb ik zoiets van, ik zie er dan op het laatst ook maar straks gaan ze nog een half uur pauze krijgen. Dus ik heb een soort losse post, zoals het heet, om de mensen af te lossen. En dan kunnen zij, een losse post? Ja, dat betekent dus ook... Dat is jargon, dat is verkeersregelaar. Verkeersregelaars-jargon. Ja, dit is een vaste post waar Jolanda staat, die staat hier gewoon de hele dag. En ik heb een losse post. Dat betekent ook dat ik tussendoor. Is het dan toeval dat u hier staat of is dat gewoon. Hij heeft het gevraagd. Ik sta hier omdat ik representatief ben en ik kan kletsen als ik weet niet wat. Dus communicatief. Ja, daar moet je wel rekening mee houden. Dat je heel belangrijk. Vlak bij het evenemententerrein natuurlijk ook mensen neerzet die kunnen omgaan met het publiek. Daar gaat het wel om. Daar denkt u wel een beetje bij na, bij welk personeelslid er ergens moet staan? Die is heel goed met verkeer, die is heel goed met mensen. Precies. Daar denken we over na, Ja, dat wil niet zeggen dat zij slecht is met verkeer, integendeel, maar je gaat wel nadenken van als je met bijna 25 mensen hier bent. Ja. We zetten de hele ring namelijk ook af en bij de Vijverstraat, de hele binnenstraat. Ja. Dan ga je wel nadenken wie kan ik het beste wel in de buurt van een evenemententerrein en wie kan ik het beste op een wat andere positie zitten, waar ook veel mensen trouwens komen hoor. Dus daar moet je ook kunnen communiceren. Ja. Nou, super. Bedankt. Ja. Nou, best even te visken? Ja. Nou, wat visken op? Nou, snoekbaars, alles eigenlijk. Snoekbaars, alles eigenlijk. Alles maar wat er maar omkomt, dat is welkom. Ja, hier ben ik gisteren al geweest. Dan had ik hier een snoek gevonden. Oh, grutten? Ja, valt wel mooi. 48 centimeter dus. Oké. Ja. Wat hoop snow weg? Ja, dat hoop ik nou wel weg. Precies op dit plakje werd nog stier. Ja, nou, dan gaan we even zien. Ja. Gooi hem in en dan zullen we zien wat er gebeurt. Ja. Anders komt direct naar een maat van mij, maar een boordje. Dan komt ook iemand aan boord? Ja, hier een mooie maat van mij. Dus. Nou. Ja, daar ben ik nou in ontwachting. Oh, we zijn aan het wachten. Ja. Dus. Maar hierachter die speelt ook wat al, hè? Ja, dat is PC. Ja, daar is mijn hart nou ik. Die gaat er nou ik in. Hoe hoeft er net in? Nee, ja, misschien vermeed ik nog even, maar als ik verdeeld ga betalen hier dus. Ja, visken net. Visken is vergezen. Ja. Toch? Ja. Was je nog in of nog net? Ja. Ik ben benieuwd. Zo. Ze krijgt zien dat er over komt. Ja, ik hoop het wel.
Waar visjes nog maar dan? Mijn plug. Een wat? Mijn plug. Mijn Plug? aasje. Ja. Oh. Ik krijg een mooi nijmolentje eronder. Oh, echt wel een molentje? Ja. Wat is hier nou zo goed in deze molen dan? Nou ja, ik ga een kacht en die man van die winkel zei dus, nou dat is een hele mooie molen. Ja. Ik dacht van dan balk het ik maar, hij die mooi goedkoop. Dus ja. Hoe goedkoop heb ik nou? Mag ik vragen wat de kost had? Nou, €24. 24 euro, dat is goedkoop voor een molen? Ja, ik had er geen idee van. Ja, dat is best wel goedkoop, ja. Oké, en die draait mooi? Ja. Hij kan mooi werpen. Kan mooi werpen, ja. Ja. Mooi geïnteresseerd erop. Ja. Wat ga ik van hem krijgen? Oh, hij is ook al kregen van hem. Ja. Nou, dat fijn, ja. Waar zit die viswinkel? Dat is de corona, die zit er verderop. Oké. Ja. Die gaat wel heel aardig meestal daar. Ja. Ja, dan moest er al mee vangen natuurlijk. Dan komt die maat ook van mij. Die zijn al aan boord. Ja. Ja. Wat is dat? Kwartier voor hier. En hoeveel abonnees zijn op je YouTube kanaal? Ga je mijn YouTube kanaal? Ja, ik heb een YouTube kanaal, ja, het 10.000. Ja, volgens mij houdt die man pensioen. Ja. Ik zou helemaal een keer voorbij komen. Ja, dat is mijn ma. Hey Jarno. Aan het vissen, ik word meteen geïnterviewd. Nou, goed. Komt denk ik, maar dan heb je net bij Jarno in de boord voor. Heb je al beet gehad? Ja, net. Ik zag mijn rail gaan dus. En ik heb mijn rail iets te strak staan. En wat is nou de verdeling dan? Kom maar. Ja, dan mag je hier omdraaien. En dan gaat het lastig. Oh, zo. Maar wat is nou de verdeling? Jarno die doet wat roos? Ja, nou, hij doet eigenlijk hetzelfde. En dan geef je achter de boord om. Ja. En dan geef je mooie azen. Ja. Oh, zo. Dus je staat gewoon in de boord? Ja. En dan is het trouwens nog van die aan, want je lijkt er niet. Nou, dat is van een ja, wie ik nog het visje geweest. Oh, weet ik niet, maar ik denk steeds wel, want ik ga vis wat. Dat is van een maat. Dus je staat nog in de boord, ik val die wel even, dan staat in de boord en dan ga je met het visje. Ja. Nou. Ga jij eerst vissen, dan hebben we nog in elkaar. Veel plezier. Hoe heet je YouTube-kanaal? De Frieske Vlogger. De Frieske Vlaggen? De Frieske Vlogger. Oh, Frieske Vlaggen. Oh. Ja. Hoi. Geweldig. Vond je een leuke video er een toem omheen? En laat ik even een reactie achter. Vaak reageer ik echt wel op reacties. Ben ik heel benieuwd wat je vindt van het verhaal van de verkeersregelaars. Want eerlijk zijn vind ik het echt verschrikkelijk dat die mensen zo uitscholden worden. Moest je abonneren, dat kan je door hieronder te klikken. Abonneren. Dat is een van de velen. En dan zie ik weer de volgende video weer. Geweldig.